Op het Mjorke van de Wente stiet PVV-fascisten laf. En stap op Jeffrey, denk zelf na. Die laatste tekst die slacht op de zoon van Harry Graansma, Jeffrey. Die dek op de list van de PVV stiet. Ja, het is moeilijk om te schreeuwen, maar het is net zo dat het me bang maakt of wat dan ook. Ik ben wat dat ontgeeft wel een echte nuchtere Fries, laten we het zo zeggen. En ja, het is natuurlijk net leuk, maar het is net zo dat het me ontast of dat ik hier oors van geen denken. Absoluut niet. Wat de tekst kreun had is net duidelijk. Voor Graansma is het net nee. Ik bij de vorige verkiezings wie hij doorwiet. Het is wel een beetje gebroekelijk dat er bij verkiezingen komen dat de PVV aan de beurt is. Hè. Is het net hier bij u, dan is het wel bij een van de collega's. Het is landelijk, is het een probleem vaak. Het klinkt een beetje als berusting. Ja, nou ja. Het is kennelijk all in the game. Ja. Zolang het net erger wordt, is alleen een beetje verfklodderen. Het is heel erg. Maar als het net erger wordt, dan accepteren wij dat. Zou het maar net zeggen, zoals... Accepteer je dat? Dit is toch net accepteren? Ja, maar wat kunnen we er aan doen? PVV-partijleider Geert Wilders is poer. In een tweet schreeuwt hij dat hij de bekladding walgelijk en onacceptabel vindt. Zulke mensen die wel blijkbaar iets uitdragen, hun mening jerrelen of wat dan ook, maar door het net op zo'n manier. Ik ga net naar iemand in hoe sta om alles te bekladden en te vernielen. Ik ga gewoon naar zijn ta om het debat om te gaan. Ik ga maar zijn in een gesprek. We leven in een prachtige, tolerante samenleving. En die mag ik te vuur en te zwart maar we dat verdedigen. Maar dit is wel een van de vervelende bijverschijnselen, maar. Hè? Dat dit ik gebeuren kan dan. Dat intolerante mensen misbruik meidje kennen van de tolerantie die we hebben. De tekst wordt voorthellen. De PVV in Friesland toch onjefte.